24 horas está presente aquí na casa de embajador de Holanda, de Reino holandês aqui, que representa Aruba também e outro país que está caindo Holanda. Nós estamos em Bogotá aqui e nós está presente no momento aqui num evento muito especial. Caminda com o embajador para organizar evento para assim, nesse caso aqui criar relação de negócio entre Colômbia, que o país que pertence à Holanda. Pois nós estamos aqui presente no momento aqui e nós temos uma entrevista exclusiva com o embajador de Holanda, país de Reino holandês, o senhor Ernst Norman. Essa aqui é o que ele conta nos pouco mais arriba evento que tem na sua casa. Het is een event dat heet Experience the Netherlands, of Ervaar Nederland. En daar willen de mensen die hier zijn uitgenodigd kennis laten maken van wat wij als Nederland hebben te bieden op vooral economisch terrein. We hebben een hele intensieve economische samenwerking vanuit het Koninkrijk. Er zijn ook veel Arubaanse bedrijven en bedrijven van andere delen van het Koninkrijk hier aanwezig in Colombia. En samen met Holland House hebben we dat georganiseerd hier. Het Holland House is het gemeenschappelijke Kamer van Koophandel. En dan presenteren we verschillende sectoren wat heeft Nederland te bieden. Als je hier straks rondkijkt zie je een enorme hoeveelheid bloemen. Een hele belangrijke sector. Landbouw in bredere zin, ook duurzame landbouw, om dat samen te ontwikkelen is een belangrijke sector. Water is een hele belangrijke sector. Duurzame mobiliteit. Wat ook leuk is, wat mensen kunnen zien, is hier via virtuele brillen, virtual reality, kunnen ze verschillende sectoren binnenstappen en het beleven van hoe dat eruit ziet in Nederland. Dus voor mensen die dat nooit hebben gedaan is dat heel bijzonder, want je doet een bril op en op een gegeven moment heb je het gevoel van hé, ik zit hier in de echte wereld. En dan hebben we iets van 15 verschillende sectoren dat ze daar binnen kunnen stappen en kunnen zien wat heeft Nederland nou te bieden. Nou, zo zijn in de hele tuin allemaal stands van verschillende bedrijven. Van een bedrijf wat allemaal Nederlandse bedrijven op landbouwgebied vertegenwoordigt. Philips is hier, Damen Shipyards is hier. Andere bedrijven die mooie groene wanden kunnen maken van echte natuurlijke planten. Dus heel divers wat hier allemaal te bieden is. En ik weet zeker dat de mensen die hier komen, dat ze buitengewoon tevreden weer vertrekken. Ook omdat er natuurlijk een drankje en een hapje wordt geserveerd. Ja. Behalve dat je leert wat Nederland te bieden heeft, is het ook natuurlijk de bedoeling om te netwerken. Dus we willen ook dat mensen niet alleen maar snel een rondje maken weer vertrekken, maar dat ze ook een drankje nemen en met elkaar in contact komen. Dat wij helpen, want dat is ook een rol die wij als ambassade hebben, mensen in verbinding met elkaar te brengen. Zodat ze elkaar kunnen leren kennen van hé, wij kunnen ook samen misschien wat gaan doen. Maar dat is een hele belangrijke rol die we samen met Holland House hebben om netwerken te creëren tussen bedrijven ook. Dan krijgen ze misschien een steun van jullie kant? Ja, kijk, sowieso is het natuurlijk dit al een steun, hè, mensen bij elkaar brengen. Maar wij kunnen ook meer helpen. Als zij concrete vragen hebben, dan kijken we altijd wat de mogelijkheden zijn om bedrijven verder te helpen om je voet aan de grond te krijgen. Dus het is niet zo van, nou zoek het verder maar uit. Als ze concrete plannen hebben en concrete vragen, dat is wel wat we altijd tegen bedrijven zeggen. Je moet wel een concrete vraag hebben, want als je alleen maar zegt van ik wil wat gaan doen hier, ja, dan begint. Oké, ga eerst nadenken wat je zou willen doen. En dan kunnen we vol samen gaan nadenken welke volgende stappen nodig zijn en wat wij kunnen betekenen als Nederland. Niet alleen als ambassade, maar we hebben ook het RVO bijvoorbeeld in Nederland. Dat is de Rijksdienst van Ondernemen Nederland. Hebben we instrumenten om bedrijven te helpen om hier voet aan de grond te krijgen.